Bij zo'n en grindbedrijf Spaansen in Haas is van de morgen brand uitbrutsen. De brandwacht van Haas, Grauw en Frenchier had het vuur bestreden. Het bruts uit in het transportsysteem dat grind naar het skippen hellen wordt. Een deel van de rubberen transportbanden is verbaand en daarbij ontstier flink wat reek. De skeer van de brand bij Spaansen kan opbrengen rond 5 miljoen euro. Dat verwacht de directie van het Haaser zo'n en grindbedrijf. Het transportsysteem dat skippen mee lost worden is voor een groot part vernield door het vuur en leidt nu maanden stil. Hoe de oorzaak van de brand is nog niet bekend. Het autobedrijf Living Foods is erin slagen om als eerste in Nederland zeekraal in een kost te kweken. Want nota groeide dat enkel in zeekwelders boetendieks. Het product is een wichtig ingrediënt in het betere restaurant eten en daarom is er landelijke belangstelling voor deze zilte groente. Oud-bestuursvoorzitter Paul Smits van het Maastadziekenhuis in Rotterdam wordt interim-directielid van Zorgpartners Friesland. Daaronder vallen de Tjongerskans, MCL en Zorggroep Noorderbreedte. Smits stapte vrienden hierop bij het Maastadziekenhuis nadat er een uitbraak van een multiresistente bacterie lange tijd stilhouden hier. Joen en vannacht is het droog en ongeveer 10 graden. Morgen is de loft beroen, maar het blijft wel droog met een temperatuur van zo'n 16 graden.